Dames en heren, ik ga u vragen om een oefeningetje te doen. Wendt u tot uw buur, zij die deze oefening kennen, mogen niet mee. Ja, want anders gaat u mijn oefening natuurlijk vertrouwen. U wendt u tot uw buur, sla de handen in elkaar, zo, in zo'n positie als ik zal verstoren. Zo, ja. Vanaf nu moet je zwijgen, dat zal niet gemakkelijk zijn. Uw ogen dicht doen. En het doel is dat je zoveel mogelijk punten behaalt. U krijgt een punt telkens uw buur u erin slaagt dat de hand van uw buur een tafeltje of een imaginair plat vlak raakt. 15 seconden, go! In gewoon dossierwerk in cliëntenrelaties. Waarvoor en op welke manier, met welke mentaliteit zit u erin? Zitten we in een referentiekader, het klassiek referentiekader ook, waaruit dat negatieve imago van de advocatuur voortspruit, namelijk negatief, vijandig, competitief, agressief? Zitten we in dat kader? En in onderhandelingstheorie is dat positional bargaining, onderhandelen vanuit stellingen. En hoe kunnen we dan vanuit dat meer competitieve niveau naar een ander niveau gaan, een meer ethisch niveau, een meer principieel niveau? En dat is precies collaborative negotiation. Daar gaat het niet over stellingen, maar over interest-based, principled problem-solving negotiation. En dus het referentiekader, de mentaliteit, de context is fundamenteel anders in het ene framework als in het andere framework. En de vraag is, en dat is mijn stelling, dat er inspiratie kan worden gevonden in de context en in het framework van collaborative negotiation om als professional, dus ook als advocaat, te bewegen naar het meer ethische, principiële niveau. Het is niet toevallig dat Kohlberg zijn fase 6 een principled fase noemt en dat collaborative negotiation ook vaak wordt omschreven als principled negotiation. Het tekentje dat u daar rechts ziet is een tekentje van PON, Program on Negotiation in Harvard Law School, waar interdisciplinaire research vanuit de Law School, Business School, School of Education, Medical School, School of Government allemaal samenkomt om daar creatief mee om te gaan en die theorie verder te ontwikkelen. En ik denk dus dat de collaborative negotiation een positief kader kan bieden voor de advocaat, gericht op menselijke interactie, op oplossen van problemen vanuit het samenwerkingsmodel en principiëren. De grondlegger is deze knappe kerel Roger Fisher, die in zijn Seven Elements theorie onder meer een heel fundamenteel inzicht heeft eigenlijk er bijna ingedramd, from position to interests.
niet kijken naar stellingen, ik wil een miljoen euro, ik wil een opzegbeding, maar naar het onderliggende belang. Waarom wil je dat? Wat zit daarachter? Ik wil fair behandeld worden, ik wil een fair price. Fisher gelooft heel sterk in de win-win. Als je vanuit die coöperatieve houding de problemen aanpakt, dan gaat er een win-win in zitten voor iedereen. En zijn bestseller is Getting to Yes. Als je het nog niet gelezen hebt, dan moet u het absoluut lezen, het is een aanrader. Nu, op de theorie van Fisher komt kritiek. Men zegt, het is utopisch, het is halleluja. Als de schapen en de wolven samen gaan zitten, dan gaan ze met een win-win alles oplossen. En dan zegt de realistische advocaat, vriend Fisher, zijt je al een keer buiten geweest. Als je de schapen bij de wolven zet, dan worden ze opgegeten. Dus, irrealistisch. Het is vanuit die kritiek dat mijn leermeester in besteed, Robert Nooken, eigenlijk een meer realistische nuancering van de theorie van Fisher heeft gemaakt. En hij heeft zijn boek genoemd Beyond Winning. Verder gaan dan de win-win. Vanuit een realistische benadering van spanningsvelden die er altijd zijn. De spanning tussen het creëren van waarde out of the box en je kunt creatief zijn en de koek vergroten, maar altijd zult je nog moeten verdelen. De spanning tussen empathisch de belangen van de tegenpartij begrijpen, maar altijd zult je nog moeten je eigen belangen op tafel leggen. En de spanning tussen de principal, de cliënt, en de agent, de advocaat, die een eigen belang heeft, dat ook nooit weggaat. Dit is Bob toen hij de International Frankie Chair had in Leuven 6 jaar geleden, en mijzelf in mijn short hair period. U ziet dat we ons amuseerde. Het boek Beyond Winning en daarnaast zijn meest recente boek Bargaining with the Devil, waar ik ook reclame voor gemaakt heb in mijn opinies over de externe bemiddelaar voor het Belgisch politiek conflict. Lees Bargaining with the Devil, een fantastisch interessant boek over negotiatie-theorie.